Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een nood. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Vrouw Hek. Bijke de hoen ziet achter een zwarte kat aan bij een vreemd oud huis. De kat zit nou boppen in de beem. Maar Bijke is verdwenen. Er stiet wel een guidje onder de beem. Ex zwart-wit. Krikt als Bijke. Maar waar is de hoen? Misschien had ze Bijke wel omtoveren in een guide. Ze? Waar? Die vrouw die je wennet. Die vrouw Hek. Of ze het paar komen zoals zij. Die heks. Hé? Denk dat echt? Zo dan. Goed dat kijkje naar die shirt. Alle keer als het Bijke ropst. En oors hier om ons al lang weer wist. Kom mij. Wat was het? Daarin. Gewoon omklopje. Ik wil Bijke weer ha. Misschien is ze wel in een huis. Het was toch? Wij kunnen het gewoon vregen. Ik ben net bang voor zo'n oud wiefke. Maar als het toch weer kind. Tover je? Dat bestaat net. Kom. Ik jij wat. Er komt hier een ooskarrelje. Pier, ik ben bang. Sst. Koeien. Wij ziek je uw hoen. Jim, ziek je die hoen? Waar ben je hem? Pier. Pier en... Marieke. Oh, ik dacht dat het die vervelende jongens hier hebben hier in die grote naarlingen. Maar Jim bin het. Ja, wij wieren met de hoen in het leentje. En toen zie je het hier opvleien en nou is ze voort. Kom er maar even zien. Ik zal eens zien wat ik voor je dwaan kan. Huh? Je moet net bang te wezen. Kom maar verder. Ik doe je niet, ja? Scruten rennen Pier en Marieke achter het wiefke aan. Eerst trok een keukentje met potten en pan. Een grote pan stiet op het vuur te borrelen. En dan komen ze in een lietse kamer. Het is er wat schiemerig. Ja, ik had er gedien, maar wat dicht. Ik had er wat een hekel aan dat ze bij me naar binnen loeren. Maar dan kun je jou ook net naar boeten zien. Ik vermaait zie mij hier in de huis wel. En ik jongen nog. Kie dat hoentje ik wel jongen. Ik jij hem blaffen. Wil je een glasje drinken? Oh, jawel. Nee. Ik zal even in de keuken zien wat ik nog ha. Misschien wel een heksendrankje. Maar eens net opdrinken, hè? Bijke is hier echt net. Nee. Sorry zoon, hier hakkel wat. Moest toch weer niet, Vanke? Nee. Dus dat hoentje weer van Jim. Ja, weet je jou wat er is? Witte, alsjeblieft. Dank u. Ik wit zo'n soort en ik wit liekevolle net. Smak het de thee, jongen? Lekker. Kom Jim hier wel vaker? Ja, je nog nooit jij west. En waarom nou dan wel? Geen Jim soms ja dat ik... Oh, Hark. Je hebt niet Jim wat ritseljen? Dat binnen vleermoezen. Nee, die zit hier op zouder. Jongens vleeren ze altijd om. Hoe daar jest ze haast nooit, maar nou weer er even in je wekker, denk ik. Ga je hem soms vrij van de middag? Ja, En na je wieken ook weer? allemaal zitten meetjes. Dan mag je hem hier wel werken. Ik vind het wel gezellig als er eens in komt. Je komt ons nooit in. Nou ja, die vervelende jongens soms, die grote knapen, die vliegen hier om het hoes en dan slaan ze de ruten om de hak hekel aan, die nar je mij. Wil je hem ek een snoepje? Ik zal even zien wat ik nog in de hoes ha. Net opeten, hè? Sjoch, hak zelfs makken. Het binnenkrekt chocolatjes.
Die maaie Jim Griffel. Dank u wel. Maar, Bijke is hier net. Bijke? Oh, Jittersa. Oh, wat een mooie naam voor een hoen. Zelfs ook een kat. Je gaat wel zien, hoor. Zei het van Gleun-eegje. Kleun-eegje. Ja, nachts zat ze van die kleune, giele eren. Dan sjost alleen nog eren in het zuster. Twee grote, giele, kleune eren. Bijke dus. Ik dacht die zullen bij die grote jongens jaren. Hij ziet de kat achterna. En toen stierde je te blaffen onder de beem. En toen had ik... Hark. De wie het weer. Dat ritselje op zouder. Jij je met nou? Stil eens. Wat is dat? Er piept wat. Bij de achterdeur. Is dat dus Bijke net? Griff. Ginne maar gauw in. Hij ziek het je. Kom, Pier. Gauw. Pier en Marieke stoten terug het keukentje naar de deur. Het is Bijke. Hé, Bijke. Blied springt er bij haar op. Hij pist het roer. Sablied is er. Pier klikt hem gauw in een riem en dan draven ze voort. Vrouw Hek bleef bij de deur staan. Kom je na je weekend weer? Misschien wel. Misschien net. Pas via het leentje hadden ze op met draven. Hey Pier. Hij zou dat keitje nog zien onder de beem. Nee, ik geloof het net. Vreemdijs. Even gezien. Had dus Bijke ek hoefkes?